En de eerste zelfstandige tour van de comedy duo Den Boy Fua Bierti staat voor de deur. Van 21 tot en met 23 juli hebben ze een aantal shows onder de naam Den Boy Doro in Suriname. In Courtyard by Marriott werd vandaag een persconferentie belegd over de tour. De Surinaams-Nederlandse comedy duo wordt gevormd door Erik Sko Schreuder en Ronnie Ormu Ormskerk. Volgens Schreuder toert het duo sinds 2008 in Nederland. We worden steeds succesvoller en vinden het daarom tijd om ook naar Suriname te komen en de Surinamers massaal te laten lachen met een zelfstandige tour, zegt hij. De geschiedenis van Den Boy is dat wij sinds 2011 dat wij in groep naar Suriname zijn gekomen. Onze eerste grote optreden was toen met Big Comedy Jam. Met Roué Verveer en Ryan Pandey en Murt Mossel zijn we naar Suriname gekomen. En sindsdien is het idee eigenlijk bij ons geboren dat wij een solo show in Suriname wilden doen en wilden hebben. En dat is eigenlijk al die jaren blijven hangen en eindelijk is dat dit jaar gerealiseerd. Ja toch? Mooi intro toch? Ja. Dan mag jij nu. Ja, dus nu zijn we eindelijk, is het zover? Den Boy Doro. En we gaan nu, we hebben natuurlijk al lang het idee, sinds we eigenlijk begonnen zijn met comedy, van we willen een keer in Suriname spelen. Want daar komen we vandaan en onze comedy is voor de Surinamers. En waar vind je de meeste Surinamers? In Suriname. Ja. Dus vandaar dat we hebben gedacht, we willen graag in Suriname komen spelen. Nou, en als je begint met je comedy jaren geleden, je moet nog bekend worden. Je moet eerst zorgen dat je een leuke show neerzet. Je moet eerst zorgen dat de vraag die jij beantwoordt, dat de mensen genoeg komen. En vanzelf word je bekender en bekender in Nederland. En die paar keren dat we naar Suriname zijn gekomen met die anderen was altijd hilarisch. Altijd volle zalen getrokken. Maar de mensen kenden ons niet als Den Boy. We waren altijd onderdeel van dat groepje. Prima, maar nu is de tijd gekomen dat we net als broeder Roué ook een keer op eigen benen moeten komen staan hier. Volgens de duo is elke show weer een nieuwe uitdaging. Ze zeggen verder ook naar opkomende talenten uit te kijken in Suriname. Middels hun stichting Den Boy Fua Bierti willen ze namelijk een platform opzetten om talentvolle jongeren te begeleiden. Stichting Den Boy Fua Bierti is ontstaan omdat we binnen Suriname een platform willen gaan regelen voor het Surinaamse talent. Wij wonen en werken in Nederland en in Nederland is er genoeg platform voor aankomende talenten. Er zijn comedycafés, er zijn klein en groot georganiseerde festivals waar talenten ook open mic avonden hebben. En een privéonderzoek die ik heb verricht in de afgelopen avonden of jaren dat ik hier geweest ben, kwam ik er dus achter dat er eigenlijk niets was voor aankomend en aanstormend talent. Eigenlijk wacht het talent totdat er artiesten zoals ons uit Nederland komen en dan hopen dat ze binnen Suriname zo een naam gemaakt hebben dat de artiest uit Nederland zegt van nou, volgens mij heeft Facebook en YouTube jou zo opgelift dat het wel interessant lijkt om jou als artiest in mijn voorprogramma te zetten. En ik vind dat zonde, omdat wij toch een volk zijn, een gemeenschap zijn, waar heel veel humor in schuil gaat. We hebben allemaal een grappige oom op een verjaardag. We kennen allemaal die toffe buurman die je zorgen doet vergeten. En dan is het zonde dat we binnen onze eigen gemeenschap geen platform hebben waarin dat talent zichzelf eigenlijk kan ontplooien en kan groeien. Dus vandaar dat dat een van de hoofdactiviteiten wordt die Stichting Den Boy in Suriname vanaf deze periode wil gaan doen. Aldus comediant Erik Sko Schreuder van de comedy duo Den Boy Fua Bierti. Van 21 tot en met 23 juli geven ze een aantal shows onder de naam Den Boy Doro in Suriname.